De eerste week van oktober is de landelijke week van de toegankelijkheid. En zaterdag was het gehandicaptenplatform dan ook actief in het centrum te vinden. Het is gewoon om de mensen te laten ervaren hoe het is om in mijn geval in een rolstoel te zitten. Hoe het is om een gezichtsbeperking te hebben. Dus als je blind bent, kokervisie, noem het maar op, het hele spel. Om gewoon eens te kijken hoe is het als gewoon ziende mens om dat eens te ervaren. Wat kom jij tegen als rolstoeler of als blinde, slechtziende en dergelijke. Dat is eigenlijk wat we vandaag proberen te bereiken, om dat mensen te laten ervaren. Waarom is dat dan belangrijk? Als wij het niet doen, dan doet niemand het, om het zo maar te zeggen. En als wij daar niks aan doen, dan kom je nergens de winkel meer in als gehandicapte. Dan kan ik de winkel niet in, dan kan ik de kroeg niet in. Want ja, daar kijkt niemand naar, daar zegt niemand niks van. Dus als er niemand niks van zegt, ja, gaat er ook niks aan gebeuren natuurlijk. Maar heb je ook wel ervaren al dat ze ergens tegenaan lopen? Neem zo'n winkel zoals de Vibra, het Kruidvat. Winkels waar alles kort op elkaar gestapeld staat, waar mensen met een scootmobiel niet door kunnen. En mensen met een rollator die dat lastig vinden. Of drempels voor de winkels. Sommige mensen kunnen daar niet naar binnen. Heb je al mensen gesproken? Hoe is het animo? Zeker. De mensen die komen, die vragen we netjes of ze even tijd hebben en ze pakken er allemaal tijd voor. En ze beantwoorden allemaal netjes de vragen. Alleen, ja, het is wisselend wie je voor je hebt en met welke beperking. Wat zijn hun reacties? Dat het toch wel positief is om dat een keer te ervaren. En dat ze eigenlijk hopen er nooit mee te maken. Onder andere Petra, Huub en Peter gingen de ervaring aan. Ik ben met de rolstoel in de winkel geweest. Ik ben door de HEMA geweest. Het hellinkje op, nou dat was toch wel even heel erg zwaar. Dat viel wel gruwelijk tegen. Je zweet er enorm van. Het is echt wel een inspanning waar je eigenlijk helemaal niet bij stilstaat. Nou, het is heel bijzonder dat je kunt niet oriënteren. Ik had het geluk dat ik iemand had die mij gidste. Dat kon de stem volgen. Ik kon aanwijzing geven of ik links of rechts moest of even ergens omheen. En dat maakt dat ik nergens tegenaan loop. En die stok als hulpmiddel met zo'n balletje, dan hoor je eigenlijk de verschillende geluiden. Dus je kunt eigenlijk, als je het vaker doet, dan weet je dus qua bestrating waar je bent. Dat klinkt allemaal anders. Je hoort een putdekseltje, je hoort dit, hoort dat. Ik zei ook tegen die meneer van, als je blind bent moet je volgens mij verrekkers goed kunnen onthouden. Want anders dan ben je oriëntatie kwijt. Want je moet het allemaal weten. Je gaat dingen ook beter ruiken. Dus ik rook de kraam van Boulant, zeg maar, dat is ook wel fijn. Je gaat dus wat meer daarop doen en je ziet echt gewoon helemaal niks. Ik had zelf erg last van mijn evenwichtsgevoel en daardoor merk je eigenlijk dat het lang niet overal even vlak is. Dan denk ik, ja, natuurlijk heb je ook met afwatering te maken, dat snap ik allemaal wel. Maar kuilen in de weg en zo, ik denk ja, misschien dat ze dan toch iets alerter op moeten zijn om dat sneller te repareren. Want dat is echt wel letterlijk een handicap waar je tegenaan rolt of loopt. Ik heb nou wat meer respect voor mensen die blind door de straat lopen. Van ga dat maar eens doen. Ik zal misschien niet meer zo gauw mijn fiets midden in de straat parkeren. Ja, en al die reclameborden, daar wordt wel eens over geklaagd en nu snap je ook waarom. Ze leggen je onderweg uit dat je hulpmiddelen kunt gebruiken zoals deze goot. Nou, die dingen staan overal op die goten, dus je loopt elke keer met je stok tegen zo'n bord aan. Ik denk dat de winkeliers er best wel rekening mee mogen houden om dat ding een half metertje naar achter te zetten. Dan zie je hem ook staan, maar die goot is vrij voor die mensen.